dan dat is dan net. Selva is recht, Dora. Hey, volgens Selva. En die gras nat gemaakt. Pastor, het lijkt bij recht. Noem ons. Hoe maakt dit dan dat is goed? Het is 4 uur in het jaar. Alles lijkt recht, maar kijk ik maar nu. En ons het nog niet kost. Oudora is nog niet hier, nee. Zoals jullie kan zien, is nog niet echt weer in die 300. Allemaal is vrij, mijn pro. Ja, nee. Maar die is teacher, die wil ik ook aan Roma. Dit nog niet. Dan moet ik nou die altaar nou. Die mensen is nog niet hier, nee. Die altaar, Moses altaar klaarmaken en afgeven.